Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 1 maart. In Westkapelle ging vanmorgen de 65 van Walcheren van start. Met wandelaars en hardlopers, in teams en individueel. Voor een rondje Walcheren van 65 kilometer. Ja, dat is inderdaad al een heel stuk. Dus we hopen een beetje goed voorbereid te zijn. Maar dat is ook het leuke eraan. Er kan vandaag van alles gebeuren. Gaat u voor een mooie tijd? Gaat u voor een podiumplek? Waar gaat u voor? Ik ga om te genieten. Van mooie, zeker met dit weer, is toch prachtig. En Zeeland, kan niet beter dit. De laatste jaren was de start in Vlissingen, maar nu is gekozen voor Westkapelle. Dat heeft ermee te maken dat we eigenlijk een beetje uit het gebouw van Damen, Nevel gegroeid zijn. En er was verzoek voor meer horeca. En er zijn wandelaars toegevoegd. En dat is ook op vele verzoek. En vanmorgen vroeg om 5 uur zijn er iets meer dan 100 wandelaars van start gegaan. Bij de wedstrijd van de mannen won de Belg Jelle Tielemans, net als vorig jaar. Maar nu in een nieuw parcoursrecord van 4 uur en 35 minuten. Een spannende week breekt aan voor het slechtvalkoppeltje dat op de watertoren van Axel woont. Nu is het nestje nog leeg, maar dat duurt niet lang meer. Het eerste ei van dit seizoen komt eraan. Ik heb de buik van het vrouwtje gezien en die is aardig dik en dat komt overeen met voorgaande jaren. En naarmate ze ook bezig is in die nestkast met het kuiltje te maken, de bals, het hele ritueel eigenlijk, lijkt het erop alsof het in deze dagen echt gaat komen. Iedereen kan meekijken, dankzij een webcam die er al 15 jaar staat. Zelf vind ik het hartstikke leuk eigenlijk, maar het is ook, we vinden het ook leuk om het naar de buitenwereld te brengen. Dan kunnen andere mensen ook meekijken van hoe het leven van de slechtvalk eruit ziet. En daarnaast doen wij ook onderzoek ernaar. We noteren wanneer de eiers worden gelegd, we noteren wanneer de jongen uitkomen. En het voornaamste is, we doen prooionderzoek. Een kleine voorwaarschuwing, als je eenmaal begint met kijken, kan je niet meer stoppen. Als de verslavingsfactor, ja. Je blijft kijken, want inderdaad, het eerste ei gaat eraan komen. En dat gaat eerst in deze dagen gebeuren. We weten niet wanneer, we weten niet hoe laat. Dat gaat mevrouw Slechtvalk beslissen. Mocht mevrouw Slechtvalk straks 3 eitjes hebben gelegd, dan kan het broeden beginnen. Halverwege april worden dan de eerste jongen verwacht. Feest bij het ontmoetingscentrum van SVRZ in wijkcentrum Palet in Middelburg. Het bestaat namelijk 15 jaar. Het was een van de eerste ontmoetingscentra in Zeeland voor mensen met lichte geheugenproblemen en dementie. En voor hun mantelzorgers. Ik vind het heel fijn hier, ja. Nou, ze proberen dat je het altijd naar je zin hebt. En dat is gewoon zo leuk. Paulik gaat hier naar Palet toe, zodat ik ook wat tijd heb voor mezelf. Dat is het grote probleem. Als je mantelzorger bent, moet je jezelf helemaal wegcijferen. Het ontmoetingscentrum begon als een experiment naar een idee van de Vrije Universiteit Amsterdam. Het ontmoetingscentra is gebaseerd op zo normaal mogelijk mensen begeleiden in alle veranderingen die ze meemaken in hun leven. En de kracht van de ontmoetingscentra is ook wel dat ze zowel de deelnemer als de mantelzorger begeleiden bij al die veranderingen. En ik vind het ook heel fijn voor Koos dat hij dan een hele dag is zonder mij. Of 2 dagen, ik weet het niet meer precies. 2 dagen, lieve. Dus dat is hartstikke leuk. Want Koos die kan dan zijn eigen ding doen. En ik heb het ook naar mijn zin. U bloeit helemaal op als u erover vertelt. Ja, dat is positief, hè? Ja. Sinds begin dit jaar dook ineens uit het niets deze zeehond op bij een viswinkel in Brannisse. De zeehond is zeker niet schuw en eet zo uit je hand. De eigenaren van de viswinkel hebben de zeehond inmiddels een naam gegeven. Harry. We noemen hem natuurlijk Harry. Je zou zeggen dat hij het ook gewoon weet dat hij Harry heet. En dan geeft hij een visje. Ja. En zijn er ook al mensen die speciaal voor de zeehond Harry komen? Jazeker. We krijgen echt wel veel mensen. We zien ze hier af en toe ook gewoon lopen. Dan zie je ze zoeken, zeg maar. En dan komen ze hier en dan vragen ze van... soms vragen ze zelfs hoe laat komt de zeehond. Mevrouw, heeft u Harry wel eens gezien? Ja, heel vaak. Ja hoor. Ja, hij zwemt hier altijd rond. Wat vindt u daarvan? Ja, leuk toch? Leuk toch? Ja, dat is zeker weer een attractie erbij. Ja. Je hoeft er niks voor te doen.
De zeehond is hartstikke tam, dat best opvallend is. Dus of deze nou bijvoorbeeld ergens uit een, hoe noem je zoiets? Een opvang komt. Ja. Dat zou natuurlijk kunnen. Maar ja, hij is gewoon heel tam en hij is gewoon helemaal niet schuw, zeg maar. Nee. Het gaat hier de laatste weken ook gewoon alleen maar in de winkel over de zeehond. En vooral kinderen vinden het natuurlijk heel leuk. Ja. Dus ik zeg ook vaak als er kinderen aankomen van heb je het zeehondje al gezien? En dan gaan ze zoeken en vaak komt hij ook wel. Ja. Maar ja, goed, je moet ook altijd natuurlijk wel geluk hebben, want hij is er niet dat ik Harry roep dat hij gelijk aankomt zwemmen. We begonnen de zondag met een mix van wolkenvelden en opklaringen. Het was mooi weer. We hadden immers nog redelijk wat zonneschijn. Zoals hier is te zien in Serenhoek bij zonsopkomst. En ook bij Cats was het mooi weer met flinke opklaringen. En op het strand bij Oostkapelle genoten velen even van het zonnetje en een strandwandeling. We zagen wel vanmiddag de bewolking geleidelijk dikker worden en helemaal toenemen. En in de late middag werd dit gevolgd door wat lichte regen. Vanavond trekt de regen weg. We komen aan de achterkant van dit warmtefront te zitten en vannacht klaart het dan daarbij flink op. Het koelt uiteindelijk af tot 6 graden met een zwakke tot matige zuidenwind. En dan vooruitkijkend naar de komende week. Het lenteweer komt echt wel terug. Maandag wordt meteen een prachtige dag met veel zon en temperaturen die oplopen naar zo'n 15 graden. En ook de dagen daarna blijven we in dat rustige, droge weertype zitten. Tot en met donderdag staat er een matige oostelijke wind, krijgen we veel zon. En nu de meteorologische lente vandaag is begonnen, zorgen de middagtemperaturen van 14 tot 16 graden ervoor dat het deze week ook echt als lente voelt. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.